Nog één verhaaltje van mezelf en dan ga ik voor altijd slapen. Hoe mooi was het, alweer bijna 5,5 jaar geleden. Ik mocht naar Nederland komen om bij Peter te komen wonen. Hij wilde dat ik een beter leven kreeg dan tot dat moment. En geloof me, ik moest echt aan zijn kronkels wennen. Maar wat hebben we mooie jaren gekend. Waar hij ook naartoe ging, ik mocht altijd met die eigenwijze knoepert mee. Overal naartoe. Een riem was niet nodig. We bleven altijd dicht bij elkaar. Als de achterdeur van de auto openging, sprong ik erin en waren we als echte maatjes onderweg. En weet je, het maakte niet uit waar naartoe. We waren samen onderweg. Wat heb ik ook veel liefde mogen ontvangen van de omgeving. Jamie, Diana, Femke en Aafke. Jullie zijn er altijd voor me geweest. En daar was ik blij mee, dat liet ik jullie ook wel merken. Met mijn baasje ging ik in mijn fitte tijd altijd mee naar het centrum van Valkenswaard. En onderwijl hij zijn koffie dronk bij Dots, kreeg ik het koekje wat erbij zat. Dan ging ik liggen, het liefst bij een ander tafeltje, zodat ook daar het koekje bij de juiste terecht kwam. Maar nu kan ik zover niet meer lopen. Mijn baasje liet me altijd 4 keer per dag uit, maar nu was ik blij als ik al 2 keer het blokje om ging halen. Nu is het over. De grote tumor in mijn hoofd kan niet meer worden verwijderd. Het heeft er zelfs voor gezorgd dat zelfs mijn hele lijf is ingeteerd. Eigenlijk ben ik mijn spieren al aan het opeten, omdat ik al voor de 2e keer 4 dagen niet heb kunnen eten. Hoezeer ik het ook erg vind voor mijn baasje, die eigenwijze knoepert, heeft me altijd de liefde gegeven die ik volgens hem verdiende. Uiteindelijk heeft hij me daarom naar Nederland gehaald. Ik wilde toch nog even dankjewel zeggen tegen al die mensen die me een aai hebben gegeven. Het heeft me al die jaren goed gedaan. Nu ga ik afscheid nemen. Ik ga slapen. Voor altijd slapen. Maar hoop dat er ergens daarboven ook een plekje voor de dieren is gerealiseerd. Want daar komen we elkaar vast nog een keertje tegen. Welterusten allemaal. Het gaat jullie goed. Als rennen geen zin meer heeft, dan zal ik naast je staan. Ben je nooit alleen? Als het vervluchten te laat is, de goden vallen aan. Als het uur van de strijd is gekomen en als alles je af wordt genomen, dan kom ik en vecht met je mee. Stil zal ik zijn. Stil en onzichtbaar als de zon in de wolken, die ieder moment weer verschijnt. Stil zal ik zijn. Maar als je me nodig hebt, als je me nodig hebt, zal ik er altijd zijn. Als je wereld omver valt, dan rapen we haar op en dan help ik je net zo lang bouwen tot je klaar bent en vol van vertrouwen. Tot dan ga ik echt nergens heen. Stil zal ik zijn. Stil en
onzichtbaar als een wind die gaat liggen, zodat je je vleugels weer spreidt. Stil zal ik zijn, maar als je me nodig hebt, als je me nodig hebt, zal ik er altijd voor je zijn. Als je roeit en je zoekt en je kijkt, als er nergens een uitweg verschijnt, als de golven zo hoog zijn dat de land in de verte in het kokende water verdwijnt en het licht de zon en de maan dreigt voor eeuwig ten onder te gaan. Voel je geen grond onder je voeten, pak dan mijn hand en ik zorg dat je stevig zal staan. Als rennen geen zin meer heeft, zal ik naast je staan.